De maand juli zit er haast op. Een maand mooi te warm waar. Maar de laatste paar dagen, nou de laatste 8 tot 9 dagen, joegen een wisselvallig beeld. En ik denk dat augustus ik met dat wisselvallige waar beginnen zal. Betzut wel genoeg wind van de scootjes, betzut uit een droge bui voor de natuur en betzut ik nog wel simmertemperaturen. Wel het waar van joen en vannacht. En dan met de bewolking en eerst net volle wind. De temperaturen vannacht, ik denk dat we uitkomen zomaar bij de 13, 14 graden op het Versloon, 15, 16 graden in de kustgebieden en op de eilonen. En dan de wind, zwak of matig uit het zuidwesten, maar die helpt letter vannacht aan ontkräftig kreeg van 6 voor het waardgebied, dus een waarschuwing van de wetensporter. Monodai, het scootje zullen bestaren en een waartype mooi uit een trogrijn, een protte bewolking, misschien in het waardgebied nog even een beetje zinnen, maar daar blijft het bij. Temperaturen 21 om en bij de 19 graden heen. En dan de wind, matig en vrij krachtig boven de marn, uit het zuidwesten waai, in het kust- en waardgebied krachtig, kreeg van 6, maar letter in de midden neemt de wind heel vlug aan. En de joentijd is droeg en dan op naar snijn, de orde dag van het weekend. Wel, de zinnen is erbij een buiken vanuit een Matzee, maar ik moet zeggen, toch ik een protte bewolking en die zinnen dan vooral wat letter in de midden. Temperaturen zijn 20 en 23 graden en de wind uit het westen matig. Manje, een droge dag, ik had het fruitzocht, maar zijn 20 graden. Tiesje zijn 20 of 21 graden, maar een enkele bui en een paar buien en ik op wijze, maar zijn 21 graden en vooral op wijze een sterke wind. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.